Nou, op een gegeven moment is alles weg. Geen geld, geen familie, geen vrienden, geen baan. Alles kapot. Allemaal door heroïne. Ja. Ja. Dank voor je verhaal, Alex. Dat is heel heftig, zo'n heroïneverslaving. Stefan, wil jij nu? Graag. Ik ben Stefan. Hallo Stefan. Hey, Stefan. En ik ben al 4 jaar verslaafd aan Funda. Dankjewel. Sorry. Sorry, aan wat? Funda, de woningwebsite. Ik kijk daar echt 19 keer per dag op of er wel niet nieuwe woningen te vinden zijn. Echt? Ja. En zijn die nieuwe huizen er dan? Nee, eigenlijk wordt het alleen middernacht ververst. Dus ja, ik kijk eigenlijk voor niks. Waar zoek jij op? Hoekwoningen. Oh ja. Met van die open keukens? Nou, je kan ook keukens hebben die je kan openbreken. Daar kijk ik ook naar. Oh ja, ja, ja. Moet je wel meteen doen, naar de verhuizing, zeg ik altijd. Ja, is ook zo, is ook zo. Dat is me ook zelf, ik heb altijd zo'n zwak voor van die L-vormige woonkamers. Oh, die zo om het hoekje zo'n zithoek kan maken. Ja, ja. Sorry, sorry, sorry. Sorry even, maar... Wie is hier allemaal Funda verslaafd? En wie aan heroïne? Funda is dan niet echt een probleem? Nou... Alex, we zijn hier niet om te oordelen. We hebben net ook naar jouw hele verhaal geluisterd. Hoe je met jouw keuzes jouw leven hebt verwoest. Hè, dus het minste wat je kan doen is... Ja, maar ik was echt heroïneverslaafd. Ik heb geen rode cent meer. Hè, ik mag mijn kinderen niet zien. Ik heb truckers afgetrokken voor een tientje. Ik heb een half jaar op straat gewoond. Welke straat was dat? De rivierenbuurt. Ik heb daar zo'n heel leuk penthouseje te koop zien staan. Ja, maar dit is wel Amsterdam, hè? Dus daar betaal je ook erfpacht. Ja, maar die kan je dan toch ook voor het leven afkopen? Nou, weet ik niet, hoor. Ik ben op de open huizendag geweest. Je moet echt uitkijken. Geweest? Het zijn allemaal oude cv-ketels. Maar als je dan de foto's bekijkt... Ho, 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 Stefan, wat zijn we aan het doen? Ik ben op mijn mobiel Funda aan het kijken. Ja, en wat hadden we afgesproken met z'n allen? Oh, niet op Funda kijken. Niet op Funda kijken. Stop maar even weg, alsjeblieft. Toch weer, hè? Is dit de praatgroep voor Candy Crush verslaafden? Nee, die is om 3:15. Dit is Funda. En heroïne. Oeh, Funda. Sterkte, jongen.